Hallo, daar zijn we weer. We gaan weer een leuk filmpje maken voor jullie. We gaan een beetje positiviteit erin brengen. Dus het gaat goed komen. Ik ga even de fiets pakken en dan ben ik zo weer terug. Nou, daar gaan we dan weer. Ja, ik vroeger de Tour de France nog opgewonnen. Heel lang geleden. Zie dat ik met mijn stieve kloten erop kom. Ik kom hier van een week langs fietsen. Ik denk ik ga toch eens even kijken naar hem. Hé, jonge dame, zou je even die stok even vast willen houden? Hij had wel een vooruitziende blik gehad met de naam Corona. Ja, ik heb maar een ragebol meegenomen, want ik had niks anders. Hij dacht bij zijn eigen, die coronatiet zit eraan te komen. Maar ja, dat wist je 33 jaar geleden ook nog niet. Ik ga hem even naar buiten halen voor een gesprekje. Hoe bevalt er nou die naam Corona, Jan? Ja, als ik dat geweten dan had ik die naam niet genomen. Hè? Dan, Ja, dat weet je zo lang geleden ook niet. Dat wist ik ook niet van tevoren, nee. Maar Jan, je bent dan wel bekend over de hele wereld met die naam Corona. Ja, dat heb je gelijk. Ze zullen wel uit alle landen en alle streken komen om hier planten en bloemen te kopen bij jou, Jan. Ja, ik heb het nou dubbel zo druk. Hij nog een mooie bos bloemen, Jan. We gaan naar huis Rosa om bloemen te brengen. Ja, ik heb een mooi pakketje voor je. Oh, Jan had nog een mooie bos bloemen. Ja. Nou, Jan, bedankt maar weer en een mooie bos bloemen. Kwaliteit. Ben ik maar een beetje naar oude wieven aan het kijken. Je weet nooit wat goed voor is. Joehoe, Hanny, kom er maar bij. Dat zoek wel. Die wieven zitten allemaal te flirten naar me. Ik zie ze aan alle kanten, zie ik dat ze zitten knipogen. Gelukkig mag ik anderhalve meter afstand houden. Maar als het achter de rug is, kom ik hier nog eens een keer terug. Nou, hier zit ik dan met Deborah, die is hier receptioniste. Hoe valt het hier? Ja, goed. Ik werk hier al 13,5 jaar, dus wat dat betreft heb ik het hier goed aan mijn zin. Ik denk wel dat het een hele rare tijd is op het moment. Ja, enorm. Ja, zoveel emotie bij mensen en mensen die zich alleen voelen. En ja, het is gewoon heel triest. Ja, dat is de mindere kant. Ja. Ik hoor wel eens van die verhalen dat die oudere mensen de oorlog mee hebben gemaakt. Dat was heel, heel erg. Maar dit komt wel in die richting, lijkt me. Ja, dat zeggen sommige mensen ook. Het lijkt wel of ik terug in de tijd ben. En je zit binnen, je mag niks, je kan niks. En ja, dat is gewoon heel zielig. Hey, maar ik zoek eigenlijk nog verkering. Lopen er nog soms een paar jonge gieten bij die nog... Qua personeel genoeg. Nee, maar ik bedoel... bewoners. Ik bedoel bewoners. Nee, ja, ik zou zeggen, kom maar als het achter de rug eens een keertje kijken. Ja, ja, zo hoef ik geen 25 te zien, maar zo 85. Ja, die hebben we genoeg. Dat moet lukken, Annie. Laten we lachen. Nou, bij deze wil ik Deborah een bloemetje aanbieden voor het mooie gesprek wat we hebben gehad. En als waardering voor jullie, wat jullie doen en dat iedereen... Je moet erin moeten houden. Dat doen we zeker. En we doen het met liefde en plezier. Dankjewel. Nou, Rutte heeft gesproken. We hebben het gehoord. De vierdaagse ging niet door. De zomerfeesten ging niet door. We worden er niet vrolijk van. Maar ja, het positieve is, we zitten hier weer heerlijk in de zon. Ik heb een lekker flesje bier erbij. Oh nee, het is water. En voor de rest, hoe moet het nou met voetballen, jongens? Tot september gaat er niks gebeuren, dus ik weet niet, ik hoorde dat de eerste 8 promoveren, dus misschien hebben wij de mazzel, wij zijn 8e, dus het gaat er toch nog goed komen. Ja, ik denk toch wel dat ik een oplossing heb, dat wij toch gewoon deur kunnen voetballen. Als we 1,5 meter afstand van elkaar houden, dan hebben wij meer ruimte, dan zie ik meer scoren van ons. Ik heb er wel vertrouwen in dat wij een kampioen geworden hoor. Nou, dit was weer een aflevering. Laten we het positieve eruit halen.
Ik hoop dat jullie allemaal 1,5 meter van elkaar af blijven. Alleen in bed natuurlijk niet. En laten we de duimen omhoog houden en er tegenaan gaan. Nou, hou je en tot volgende keer maar weer. Hè. De mazzel.